Hey Wonder. Unique. En Sally. Hey Coralle. Hey. Coralle. Hey. Braaf. Zo. Kom maar. Peach en Daisy. En Mario en Glendy. Hey, Wonder. Die kant is mooi. Hey, en daar even staan. Kom maar. Hallo? Hey, Uniek. Hoi. Ga dan, mama.
Hallo. Sorry. Coralle en Mario. Peach. Hey Coralle. Hey. Laat me even staan.
Hey Coralla. Hey. Moest graag naar binnen. De hinders willen graag naar binnen. Nou, fruit. Kom zo weer. Coralla wil naar binnen. Uniek wacht rustig even. En Sally denkt, oké, moeten we nou naar binnen?